Okay. Hallo mensen. Hallo. We zijn met de vorige video nogal snel gestopt. Dus we dachten, we gaan even een videotje maken en wat vragen beantwoorden. En uitleggen waarom we zo snel gestopt zijn. Dus Jacco, waarom zijn we zo snel gestopt eigenlijk? We waren moe. Dat één. En we hadden eindig gefilmd in de tent s'avonds. Maar we wouden niet te hard praten. Dus we praten een beetje zachtjes. En ja, je kon niet verstaan in de video. Nee, het was echt niet te verstaan. En dat was, ik denk, uurtje of 11, 12 s'avonds. We waren klaar na het avondeten en moesten ook nog de tent opzetten, want het wordt donder. En vervolgens hebben we dus maar even heel snel de outro gefilmd in de tent zachtjes. Want je gaat niet hard schreeuwen op de camping. Maar het was inderdaad, zoals al gezegd, zo zachtjes dat je bijna niet kon verstaan. En we dachten van, laat dan maar. Dus jullie hebben wel 200 duimpjes omhoog gedaan, meer nog. Dus vandaar dat jullie even deze video krijgen, want dat is wel cool. Ja. En we gaan nog een aantal vraagjes beantwoorden, of niet Jacco? Ja, dat gaan we doen. Voer je code in, dan ga ik de eerste vraag doen. Iemand vroeg, waar kun je die olie kopen? Thomas Shop. Thomas Shop. Thomas Shop, is niet zo duur. Ik weet niet welke olie, maar Thomas Shop. Thomas Shop. Een Castrol, jongen. Oh, ATF gaat om. ATF? Ook ja, Thomas Shop. Ook Thomas Shop. En ook bij de Halfworth kun je dat kopen. Even kijken. Oh, trouwens, veel van jullie zullen trouwens nog wel afvragen. En ik denk niet dat ik het in de comments gezien heb, maar het zal wel een onbewuste vraag zijn. Hoeveel kost het nou om deze vakantie te doen? Hoeveel kost het, Jacco, denk je? Ik denk ongeveer 250 euro. Zoiets, ja. 8 dagen was zo'n 250 euro. Dat is inclusief een aantal keren camping. Campingjes waren redelijk te doen hier in de buurt. Ja. Ik denk een keer of 4 of 5 uit eten. 5 keer, denk ik. En natuurlijk de benzine erbij. Gewoon een ontbijtje, zijn lunch, een extra snoep. Een beetje te drinken kopen. 250 euro. Best realistisch. Ja, het had nog ongeveer rond de 15 euro per camping. Zijn aan te denken, best tweeën. Sowieso. Ja. Heel goed te doen allemaal. Ja. Dus als jullie dit willen doen, ik raad het je echt aan. Het is gewoon leuk. Oké, is een Thomas eigenlijk automaat of moet je ook schakelen? Automaat. Automaat? Ja, simpel. Automaat, ja. Alle huidige Thomasjes zijn automaat. Je hebt de oude blokken met ijscilinder, die hebben soms maar één versnelling. Ja, en heb je nog oudere Thomasjes? Kut vliegen. Heb je nog oudere Thomasjes? Die zijn wel handgeschakeld. Ja. Dus heb je de 3L, 4L, 5L. Voor de rest, wat voel je nou het meest eigenlijk tijdens het rijden? En persoonlijk zou ik zeggen dat ik het meest, zeker aangezien wij rugtasje dragen tijdens het rijden, met ons EHBO-kitje erin, portemonnee erin, alles wat je snel nodig hebt, water, lunch. En na een tijdje ga je heel erg deze spieren voelen. En ook deze spieren hier, je traps en zo. Gewoon omdat die rugtas, hoor, weet ik van wat, 5, 6, 7, 8 uur gewoon op je zit te drukken. Ja. Oké, okay. Even kijken hoor. Als serieuze vraag, vinden jullie het zelf nog leuk? Ja. Ja. Word je niet helemaal naar van dat Thomas geluid? Ik persoonlijk niet, ik vind het nog steeds wel lekker klinken. Maar zeg maar, als je een super luide uitlaat hebt, word je misschien wel een beetje doof. Maar persoonlijk vind ik het lekker klinken en ik word er zeker niet naar van. Oké, okay, zijn de cilinders die jullie erop hebben gezet nieuw? En ze ja, hoe hebben jullie hem ingereden? Ja, ze zijn nieuw. Ik heb hem, ik denk, een kilometertje of 500 ingereden. Lekker rustig, lekker smooth. Niet al te lang vol gas, gewoon even kort vol gas. Oh. Kort vol gas en vervolgens weer even laten zakken en dan weer een beetje gas geven. Maar zeker niet al te lang op een eentonige belasting. En Jacco heeft hem 100, 200 kilometer ingereden? Ja, niet zoveel. Ik heb hem ongeveer een week voordat we weggingen heb ik een nieuwe cilinder opgezet. Ging gewoon goed. Ja. Gewoon rustig gaan rijden, niet veel vol gas rijden. Dat komt wel goed. Niet doen als een maloot. Niet doen als een maloot. Even kijken, hoeveel kilometer rijden jullie op een tank? We reden voor de airstall. Dus met een normaal blok reden we ongeveer 140, 150 kilometer op de tank. Ja. En dan met één iemand erop, niet zo zwaar iemand. Yep. En niet veel heuvels ofzo. Dat was met 26 tans achtertandwiel, 14, 12 carburateur, 58 sproeier, normaal wiel. Ik met 22 tans achtertandwiel. Ja, het kwam ongeveer hetzelfde uit. Ja. Gelukkig, dus dat is wel mooi. Even kijken, ja, met de airstall rijden we iets minder. 120? Ja, 120, 130. Maar met belasting, dus ik weet niet of dat iets... Ja, een beetje, maar met airstall rij je wel iets minder, maar boeien is het waard wat mij betreft. Het zijn mooie cilindertjes. Ja. We hebben ook allebei een Pugo gedrukt kop, vandaar ook aluminium cilinder en aluminium kop erbovenop. Even kijken, komen er geen video's van hoe jullie weer terugrijden? Nee. Oké, okay. Dat brengt ons tot het volgende. Hoe gaan we terug? Met de auto en de motoraanhanger. Dus ja. Duimpjes omhoog, Jacco's vader komt ons halen. Ons originele plan was inderdaad om ook weer terug te rijden. Daarom eerlijk zijn is de heenreis altijd het leukst.
En 8 dagen in een tent slapen en veel rijden, ga je na een tijdje een beetje voelen aan je lichaam. En als je daarna ook weer direct terug zou rijden, ik denk dat het nog steeds leuk is. Maar lichamelijk gezien is het ook erg zwaar, je slaapt iedere nacht weinig. En zeker om het allemaal te vloggen, kan, maar met de auto terug voel ik ook wel wat voor. Oké, het ligt over de telefoonhouder. Jullie hebben hem verkeerd gemonteerd. Dat klopt. Daar zijn we ook achter. Ja. Kijk naar Jakkes scherm. Ja. Ja. Rip. Ach. Alsnog zou ik hem vastlijmen als ik jullie wel zitten doen. Voor zekerheid. Was inderdaad een dude die zei dat hij zijn telefoonhouder wel goed gemonteerd had. En die kon met zijn quad kon die wheelies trekken en vervolgens weer doorrijden. Dat was wel vet. Dat was wel vet. Zijn telefoonhouder flikkerde er gewoon niet af. Zijn telefoon bleef erin. Ja. Cool man. Even kijken, waar hebben jullie de fietscomputer gehaald? AliExpress. AliExpress. Als de linker nog is en ik kan hem nog vinden. En als niet vergeten? Als we het niet vergeten, gooi ik hem waarschijnlijk vanavond in de beschrijving of in de comments. Oké. Okay. Even kijken hoor. Hoe lang blijven jullie in Oostenrijk? Ik denk nog een dag of 3-4 nu. Dus vandaag donderdag? Ja. Even kijken. Oh, trouwens, de Thomasjes komen echt best goed de heuvel op. Voornaamste probleem wat wij merken is niet dat ons ploeg niet krachtig genoeg is of iets dergelijks. Maar dat je gewoon 2 sproeiermaatjes kleiner mee moet nemen. Want je gaat van ongeveer 0 meter naar een metertje of 1200, 1300. Wij hebben zojuist ook de 1200 meter gereden met de Thomas. En ze trekken het best redelijk. Alleen stationair loopt het niet zo goed omdat je sproeier te klein is. En je hebt dus ook niet optimaal vermogen. Ja, hoe hoger je komt, je merkt gewoon dat hij gewoon zijn kracht verliest. Ja. Hoe hoger je komt. De sproeier is gewoon te groot. Dus. Ja. Kijk, staat Thomas op Marktplaats? Gaat om de 70cc? Nee, nog niet. Als je goed bot hebt, Insta. Insta. Even kijken. Fixt het dat geluid? Oh, het gaat om de dag 7 vlog. Ja, sorry. Ja, weet je wat het is? Ik ben videograaf als werk en ik kan zeker best goed editen. Jacco hier kan ook best goed editen. En als we thuis zijn en we hebben een computer met Adobe Premiere en zo, kunnen we het allemaal perfect fixen. Maar nu zitten we gewoon te editen vanaf onze telefoon, Galaxy S6. En het is wel leuk, maar we gebruiken een gratis editing app. En eigenlijk is het gewoon niet te fixen. Het is een of andere bug ergens en het is kut, maar ja. Oké, dat gaat om de uitspraak van Rutger. Als wat fout kan gaan, ging fout. De uitspraak van Rutger. Best wel lekker, een half uurtje genieten van de koffie. Optimistisch blijven, jongen, dat is mooi. Even kijken hoor. Subscribe, de abonnees gingen trouwens heel snel. Heel goed, heel hoog. Bijna 1000. Bijna 1000. Ik denk dat we ongeveer 3 weken nadat we 100 subscribers hebben gehaald, dat we de 500 hadden. Yep, en bij de 1000 gaat Jacco iets cools doen op Stomos. Wat dan? Dikke burn-out. Oh ja. Ja, maar de vorige was met de scooter. Ja. En nu met de Thomas. Jacco heeft zelfs nog beloofd dat hij in Oostenrijk een burn-out zou doen. Heeft hij ook niet gedaan. Dus ja, maar we zijn nog naar Oostenrijk, hè. Weet je wat? Als Jacco een burn-out doet, krijgen jullie een video hiervan. Ja. Wordt wel leuk. Oké, ik snap niet dat jullie met zo'n versleten band naar een ver land toe gaan. Had op zijn minst nieuwe banden opgezet. En toen heeft NN Anonymous gereageerd. Ja, dan kun je net zo goed een all-inclusive nemen naar Antalya. Duimpjes omhoog voor jou, Kiel. Je hebt echt vet. Ja, maar op de Thomas, op mijn Thomas zaten nieuwe banden. Achter, voor is nog goed. Dat gehaald nog redelijke banden. Ja man, mijn banden waren best goed. Ik weet niet wat jullie zeiken. En achter was nu een beetje versleten. Ja, maar voor ging lek, dus wat zei ik je? Ja. En Jacco's car had gewoon kutbanden. Maar... Ja. Maar stel eens waar het nieuwe banden het wiel blokkeerde. Dus. Ach. Die hele car was op. De beide karren waren ons zwaktepunt. We dachten allebei dat de Thomasjes kapot zouden gaan. We hebben de Thomasjes in perfecte staat gemaakt. En vervolgens gingen gewoon de beide karren kapot. Zat eraan te komen, maar. Inderdaad, anders hadden we net gewoon een all-inclusive kunnen nemen in Antarctica. Oh, Pieter zegt, lekker Jacco, je had gewoon een Cheetah moeten nemen. Nee. Nee. Geen Cheetah. Als je iets koopt, Fox. Fox? Fox. Als je iets wil kopen met een Vario. Ja man, anders gewoon Thomas. Maar Fox heeft Vario, het is gewoon zoals van Thomas. Alleen die voorvorkjes zijn nog wel kut. Het is een Peugeot. Zegt hij, waarvan de vader een Peugeot rijdt. Ja. Maakt niet uit. Hij weet hoe slecht Peugeot's zijn. Even kijken, waarom doen jullie niet allebei de car achterop? Dit was een, denk ik een vlog voordat de car achterop ging, of de krat. Mijn car was te groot. Om meteen achterop te doen. Dus we hebben gewoon een krat gehaald. Ja, jij hebt het gezien in de video, als het goed is. Als iemand van jullie trouwens een Fox heeft, laat even in de comments weten hoe het is. Want ik ben best benieuwd, want ik vind ze persoonlijk wel cool. Ja. Alsnog, Thomas is beter.
Kijk, jullie hadden betere, stevige karretjes moeten kunnen kopen. Daar heeft PewDiePie gereageerd, maar dan zou het geen echte bonus zijn. Dat klopt. Dat klopt. Waarom gebruiken jullie fietswielen voor de car? Als stoommobielen beter waren, is nog wel een last op die fietswielen. Wat gaat helemaal geen fietswielen? Thomaswielen, bedoel je? Nee, maar je had sowieso geen fietswielen. Nee, we hadden ook geen Thomaswielen. Dus nee, ik had nog twee Thomaswielen. Twee Thomaswielen. En ik had nog een Thomasvelg. Had ik nog banden moeten kopen, plus nog een tweede Thomasvelg. Dus ja, ik had geen Thomaswielen. Dus, ja, mij boeide niet. Ik heb de car zo gekocht, ik heb niks aan gedaan. En mijn wielen gingen niet kapot, dus die moeten niet weg. Jawel, wielen gingen Nee, mijn onderstel ging kapot. Ja, ja, hele onderstel ging kapot. Hoe oud zijn jullie? 17. Duidelijk. Wanneer waren we 18? Als we autocontent zien op het kanaal? Ja. Okay. Hebben we wel eerst even... Misschien moeten we nog een donatiepagina maken en heel veel petjes verkopen. Heel veel petjes. Want we moeten wel auto kunnen kopen als we 18 zijn. Even kijken. Jullie hadden echt geluk met de politie. Ja. Nee, dat had echt heel fout kunnen gaan. Nee, voor het eerst een vliegende car hebben gezien in hun leven. Ja, maar de agenten waren volgens mij gewoon zo geschrokken en in shock. Dat ze waren van, wat gebeurde daar? Dat ze waren van, hebben ze heel snel iets tegen ons gezegd en dan zijn ze in de auto stapten weggegaan. Ze waren gewoon half in shock. En als ze niet in shock waren, dan denk ik dat ze dachten van, ja, die kinderen hebben ook vakantie. Ze hebben tot hier gered, laat ze doorgaan. Ja. Eén van de twee. Nee. In ieder geval heel veel geluk. Isa zegt, super bundawiel. Ja. Dank je. Maak meer shots als jullie aan het rijden zijn. Is moeilijk. Dat is een beetje lastig, want we hebben geen GoPro. En ik heb wel een actiecamera thuis liggen nu. Maar die heb ik zeg maar niet meegenomen. de kwaliteit is gewoon, wil je eigenlijk niet naar kijken. En misschien boeit het de meeste van jullie het niet. Het boeit ons wel. Dus. En ik wist ook niet dat je ook een actiecamera had. Even kijken. Even kijken, wat is leuk. Ik vind het helemaal mooi, man. Wij ook. Ja, man. Echt super bedankt voor al jullie support en iedereen die de video's leuk vindt. Dat is echt chill van jullie. Is van die tos met die mooie zwarte achtervelg niet de keringlek? Ja. Voor tandwielkering. Ja, klopt. Lek. Al je ATF zit nu op je velg. Ja. Ja. Kijk, Voor de rest, wat willen jullie nog voor content op het kanaal zien? Momenteel komt er op zijn minst nog één ding uit, namelijk een uitlaatbegrenzer. En dat gaat echt vet worden. Ja. Ik heb zeg maar het ideetje in mijn hoofd zitten. En waarschijnlijk komt er een uitlaatbegrenzer. Ik heb nog nergens op Thomas Forum of wat dan ook iemand een uitlaatbegrenzer zien maken. Dus dat kan best vet worden. Ja. En dus is het wel wat lastwerk. Voor de rest komt ook nog een video aan dat ik mijn blog reviseer. Oh, en iets heel cools. Niet heel erg in detail, maar... En echt iets vets. Het is geen Thomas, maar het maakt meer maap en tegen meer de twee versnellingen. Oh ja, ik was het even vergeten. Ja, het staat al in zijn garage. Het staat al in mijn garage. We hebben al een vlog gefilmd dat we hem opgehaald hebben. Het kan in ieder moment aankomen, mensen. Nou ja, nu nog even hoor. Het is huis nog. Ja, een paar dagjes. Even kijken, als je data op hebt, prepaid uit simkaartje kopen. Valt tegen man, dat is super duur. Ja. Dat is ook best wel cent per MB, 25 of zo. Wifi was allemaal heel slecht hier. In Duitsland en in Oostenrijk. Yep. Ja, het enige wat we hadden is data. Ja, 4G, 3G is wel snel, maar het kost zoveel data. Ik heb 3 gig er doorheen gestookt om die video's voor jullie te uploaden, dus ik heb ook geen data meer. Ik heb ook 2 gig mee kwijt gehouden. Dus. Even kijken, je had al gezegd van het tosgeluid. Yep. Waarvoor is dat olie wat jullie erin gooien? Voor het blok of voor de benzine? Hangt er vanaf welke olie je bedoelt. Ja, de versnellingsbak heeft olie nodig. En, ATF. Ja, ATF. Dat is voor de versnellingsbak. En dan heeft het blok, zeg maar, of de cilinder, daar gaat olie bij de benzine. Yep. Niks meer. 41, 51, pak een beet. Ja, zoals sommige mensen zeggen, maak je uit als je tankt, topje erbij. Altijd topje erbij. Zeg maar, als je 10 liter tankt, topje erbij. Als je 1 liter tankt, topje erbij. Zit je altijd goed. Ik ken wel mensen die het doen, dat is echt heel erg. Oké, ga een keer naar avond rijden, dan heb je direct een grote voorsprong. Mijn voorlamp is kapot. En nee, want nee. Gewoon niet. Je wordt gewoon aangereden op een Duitse onderweg. Ja, nee, doen we niet. Zeker toen we nog karren hadden, zo'n kar heeft geen verlichting. Ik adviseer niet om het te doen. Nee. Waarom heb je een helm op als je op een snorscooter rijdt? De wet. Het is een snorbrommer. En in de meeste buitenlandse landen, volgens mij elke die ik heb gezien in Europa, moet je een helm op, ook op een snorbrommer. Yep. Dus Nederland niet.
Dat is ook waarom snor niet zo populair is in het buitenland. Want wat is het verschil? Gewoon een helm op. Gewoon een helm op. Dus als je ook naar Duitsland gaat, zorg dat je een helm op krijgt, waarschijnlijk krijg je geen boete. Maar ik heb wel een keer gehad van een agent zei, ja, ga maar terug. Ja. Ga maar terug in Nederland, ga een helm halen. En dat is niet heel erg chill. Dus pak gewoon een helmpje. Ja, alles gelost bij jullie? Wat? Ja, nou valt mee, bij mij niet echt. Dus Thomas, je tap mij in de flikker eruit, jongen. Ja, en je boutje van je achterdragen. Ja. En bij mij mijn uitlaat twee keer. Ja, okay. Even kijken, ja. Dat waren bijna alle vragen, of niet? Ja. We kiezen nog één goede vraag. Even kijken. En dan gaan we afsluiten. Maak een review van de Rato van de Lido. Gaan we misschien wat doen. Maar ik kan nu al zeggen, een product is wel maar 8 euro is het waard. Als je één specifieke dop mee zou moeten nemen, is best handige dop. Alleen je kan er lang niet alles mee losdraaien. Bijvoorbeeld kleine moertjes of boutjes die pakt ze niet, omdat die pinnetjes daarvoor gewoon te lomp zijn. Ja. En als je bijvoorbeeld een heel erg lange bout hebt en de moer zit er redelijk diep op, dan kan die dop die kan er gewoon niet helemaal op. Dat past niet. Nee, en dat is ja. Ja, het is gewoon voor je achter, voor je wiel bijvoorbeeld om eraf te halen. Voor is wel leuk. Het is een beetje zoals een telcelgereedschap. Is wel ja, leuk, precies. Maar precies. Het fixt niet anders, zoals beloofd. Precies. Dat was het voor deze video, mensen. Ja, we sluiten hem hier af. Duimpjes. Even een mooie uitzicht achter ons. Omhoog. Ja, we zijn hier bijna helemaal naartoe geknald met de Thomas. Van ik denk metertje of 500 naar 1200 meter. Dat is best flink. Ja. En strekkend gewoon. En de rest gaan we lopen. Yes. Naar de top. Dat was voor deze video, mensen. Duimpjes omhoog, belletjes aan, Instagram dingetjes. Ja. Join the gram. En dat was het. Oké, dat is het.